Sterrenchef Sergio Herman en Ellemieke Vermolen gingen 2 jaar geleden uit elkaar. Samen hebben ze 3 kinderen, Noah, Zenna en Josja, maar helaas overleed die laatste vlak voor de geboorte. Nu hebben Sergio Herman en Ellemieke Vermolen ook zeer heugelijk nieuws te melden. In januari 2021 kondigden Sergio Herman en Ellemieke Vermolen aan dat ze na een relatie van 13 jaar, waarvan 12 jaar getrouwd, een punt hadden gezet achter hun huwelijk. Samen kregen ze ook 3 zoontjes, Noah, Zenna en sterrenkindje Josja. 2 jaar na hun breuk hebben Ellemieke en Sergio nu ook iets bijzonders te vieren. Zo is hun zoon Noah zo pas 14 jaar geworden. Zowel Sergio als Ellemieke schreven een mooie boodschap op Insta: lieverd 14 jaar vandaag. Dit momentje samen zoals in Londen moeten we echt meer gaan doen. Je gaat zo lekker vooruit en hou zoveel van je lieve Noah, schrijft Sergio bij een foto van zijn jarige zoon. Van dit kleine piraatje naar deze grote jongeman. Hoe dan? Gefeliciteerd lieverd. Ik ben ongelooflijk trots dat ik je mama mag zijn. Hou van je, staat er dan weer te lezen op de Instagram-pagina van Ellemieke. Ze voegde er ook nog enkele foto's van de jarige Noah aan. Thank you.